Nou ja, er werd een Polo in het geel gemaakt, eentje in het blauw, eentje in het rood en één in het groen. Hebben ze alle kleuren? Ja. Ja, dit hoort zo. Deze auto's horen er zo uit te zien. Het zijn geen schadeauto's, maar de oude, waar ik nu in zit, ja, dit is echt origineel zo gebouwd. De Polo Harlequin, een gaaf verhaal uit de jaren 90. Volkswagen wilde hun nieuwe modellenpolitiek eigenlijk een beetje uitleggen met de bouwkasten. En dan was het blauw voor de motor, geel voor het uitrustingsniveau, rood voor de opties en groen voor de lakkleur. Maar ik kan het ook niet helemaal goed hebben onderhouden. Maar in ieder geval, je had 4 elementen, Lego blokken zoals je wil, waarmee je dan een auto, een nieuwe Polo kan opbouwen. En om dat te demonstreren hebben ze 20 Polo's in deze kleurstellingen, maar daar kom ik zo nog even op terug, gebouwd. Die 20 auto's die werden ingezet voor promotiedoeleinden om te laten zien dat je bij de dealer van goh, dit concept hebben we nu. Tot een grote verrassing gebeurde er iets bijzonders. Klanten zeiden, doe mij er maar één. Het was nooit de bedoeling om ze daadwerkelijk uit te gaan leveren, maar dat zijn ze uiteindelijk wel gaan doen. Sterker nog, er zijn er 3806 gebouwd. En hoe werden die dan gebouwd? Nou ja, er werd een Polo in het geel gemaakt, eentje in het blauw, eentje in het rood en één in het groen. Hebben we alle kleuren? Ja, 4. Die werden daarna van de band gehaald als 4-tal en volgens een vast recept omgebouwd naar een Polo Harlequin. Overigens had Volkswagen met de Kever al een vergelijkbare actie uitgehaald. Hè, met de Kever in een advertentie om te laten zien dat alle onderdelen netjes uitwisselbaar waren. En later in de Verenigde Staten is er ook een Golf Harlequin gebouwd. Iets meer dan 300 stuks. Die is eigenlijk nog zeldzamer. Polo Harlequin was overigens met verschillende motoren leverbaar. Het begon met een 1 liter. Eerst als 45 pk, later kreeg hij 50 pk. En dan eentje met 60 pk en een motor met 75 pk. En waarschijnlijk zijn er ook een aantal 1.9 diesels met 64 pk gebouwd. Maar daar is de historie een beetje onduidelijk van. In Nederland officieel nooit gevoerd, maar je ziet ze wel eens rijden. Er is ook een Nederlandse dame die ooit is aangehouden met een Polo Harlequin. En louter met de reden, volgens de politie, om te weten welke kleur dan op het kentekenbewijs stond. Nou, als je deze auto ziet, denk je, welke kleur is het eigenlijk? Dezelfde merknaam, dezelfde modelaanduiding achterop. En toch, wel een lichtjarig verschil. Maar dat is best apart om van een Polo uit de jaren 90 in eentje van dit jaar te stappen. Ja, dat is ook letterlijk een kleine stap voor mij en een grote stap voor de mensheid. Oké, dat is dan overdreven, maar je merkt wel hoe ver moderne auto's zijn gekomen qua veiligheidsfeatures. Dus automatische remmen, adaptieve cruise control leverbaar, van alles en nog wat. Even los van botsveiligheid, wat we vandaag niet gaan testen. Toch ook een aantal van die merkwaarden natuurlijk hetzelfde gebleven. Dat is dan toch ook wel weer leuk, hè? Dat gevoel van een Volkswagen, dat degelijke gevoel, een bepaalde gemak bij de bediening, weet je, dat is allemaal nog intact gebleven. Wat niet intact is gebleven, ik heb geen cassettespeler meer, maar een heel groot touchscreen, waar ik natuurlijk van alle fantastische dingen mee kan doen, inclusief navigatie. Weet je, daar konden we alleen maar om dromen in de jaren 90. Dus wat dat betreft echt ontzettend grote stappen gezet met de Volkswagen Polo. En het is wel leuk om ook een nieuwe Polo in deze kleurstellingen eventjes te rijden. Veel respons ook op de nieuwe Polo zo in die 4 kleuren. Van niet alle kleuren denk ik nog steeds leverbaar zijn bij de Polo. Die kleur groen, daar twijfel ik toch wel over. En geel, van die kleuren die toch een beetje modegevoelig zijn en dan af en toe uit het gamma verdwijnen. Ik zal je nog een aantal bijzondere details van de Polo Harlequin laten zien.
paar bijzonderheden van die Polo Harlequin uit 1995. Ja, het moest natuurlijk via een vast recept alles worden uitgewisseld. Hè? Want anders heb je op een gegeven moment 2 blauwe zijportieren aan dezelfde kant. Dat wil je natuurlijk niet. Hè? Het moet natuurlijk elke keer alles goed gewisseld worden. Dus gele voorbumper, hier gele deuren en gele achterklep. En dat is dus elke keer hetzelfde. Deze auto overigens in de basis rood natuurlijk. En dan kan ik zien, als ik de deur open doe, dan zie je dat dat helemaal doorloopt. Toch wel grappig. Wat werd er uniek gemaakt aan de Polo Harlequin? Want dit zijn feitelijk allemaal standaard Polo onderdelen. Er zijn 2 dingen. Het blauwe stuur, dat is de eerste. En de badge achterop, de Polo Harlequin. Deze badge, hij is een beetje verweerd inmiddels, maar dat hoort dan toch ook wel weer een beetje bij een auto uit de jaren 90. Hij gaat al een tijd mee, hij staat er glimmend bij, maar aan het logo kan je het wel zien. En qua uitrusting, allemaal dingen die je wel gewoon op de andere Polo's ook konden krijgen. Dus heel hip, een beetje donker getinte achterlichten en de witte knipperlichtjes voor bij de koplampen, want in de zijschermen zijn ze dan wel weer gewoon oranje. Dus het was ook nogal een kleurrijk apparaat. Het grappige is, we reden hier door de wijk even rond. Je krijgt wel ontzettend veel leuke reacties. Mensen vinden het wel echt heel gaaf dat zo'n auto zo lekker kleurrijk is. Dus wat dat betreft, Volkswagen, zou het een overweging kunnen zijn om toch weer zoiets te bouwen. Die originele Polo Harlequin, dat is er echt één voor in een collectie. Daar gaat hij ook naartoe terug. Als je dan in de nieuwe rijdt, dan denk je, ja, dat is gewoon een fijne auto voor alle dag. Ik hoop dat jullie wat geleerd hebben over de Polo Harlequin. Het was echt bijzonder dat Volkswagen dat destijds heeft gedaan. Hè? Hoe rationeel autofabrikanten zijn, dat er toch zo'n bijzonder project opvolging wordt gegeven. Wie weet gaat het nog een keer doen. Zoiets geks. Toch wel leuk. Geeft het leven een beetje kleur. En dat in de wintermaanden. Bedankt voor het kijken. Duimpje omhoog als je hem leuk vond. En vergeet je niet te abonneren, notificatie aan te zetten en zo. Dat soort zaken. Tot de volgende video.